Teppien. Teppien is voldoende drinken, 1 liter tot 2 liter per dag. En via het net om bouillon te drinken, want je hebt zout nodig. Ja, een hele dag. Doe je dat? Ja, absoluut. Een prot water. Ja, altijd al. Tip 2. Tip 2 is dat wij voordat de zinnen opkomt, alle gedienden dicht hebben, maar ook alle zinnenwerings naar beneden, zodat we zoveel mogelijk de warmte moeten houden. Nou, als ik heel eerlijk ben, ik ga ze nooit dicht. Waarom net? Omdat niet. Want ik ga de zinnen net op een rutten. Dat is net nodig. Nee, dat hoeft voor mij niet. Doch je dat ik? Ja, wees. Oh. Oh, het gaat vanzelf. Tip 3. Net moeten zitten tussen 12 en 4, want dat is vierste heat. En dat is ook landelijk bekend natuurlijk, hè, met naar je hitteplan. We gaan er eerst wel even zetten, want die heat wordt denk ik wij. Hoor je dit daar aan? Ja, want ik kom net een prottenboeten. De bonustips. De bonustips binnen probeer je het aardrij net te douchen. Dat is toch vies? Doordat je douchen krijg je een heel veel stoom en warmte. En dat je had volle meer luchtvochtigheid, dus volle meer les krijg je dan voor de warmte. Nee, dat ben je niet doen. Ja, maar dat we net. Nee? Nee, 1 keer in de week. Vreed. Oké. Ja. Maar je moet er wel om denken. Ja, weet ik. Ja. Net douchen, koude doekjes, koude washandjes, wat vaker gewoon wasje. En de andere tip daarop is extra lekkers en slopen bestellen. Zodat je wat vaker het bedje, maatje kennen en katoenen kleren dragen.